Ja, en een bankje. Ik denk dus krijg genoeg gast. Ja. Ik denk iets met roze oranje is. Check dat. Oh. Dat van de serieus toch al zo schattig. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. De vakantie is weer voorbij en ik zou naar kantoor gaan, maar ik denk ik ga lekker even rustig thuis. De bergen en de squallen even rustig thuis uploaden. Dus ik ben nu de beelden aan het uploaden van Bounce Valley. Check, dit is de bodycam van Laurens. Dus dat is wel leuk. Ik ben heel volle beelden. Wat upload worden maat. Want we hebben natuurlijk 3 camera's mee, dus ik besjug alles even. Maar het ziet er hartstikke goed uit. Hartstikke leuk. Het weer wel wat donker daar. Maar dat maakt het ook wel weer een beetje spannend. Dus nevens mij zitten er nog leuke beelden tussen. Dus dat ben ik aan het uploaden. En check jongens, ja, het wordt echt. Ik had een echte ringlight mezelf cadeau doen. Want ik vond dat TikTok-meidje mij, Alina, dat wel echt super leuk. En ik zeg wel dat terug die lamp, dat het dan wel echt mooi helderder wordt. En ja, ik denk ook dan TikToks meidje in, dan wordt het goed van. Dus ik ga ringlight hellen. Misschien het jaren van de midden wel even met mij een TikTok-meidje. Ik bedoel, wat Alina en ik kennen. Ik denk dat jaren en ik dat wel kennen. Dus die ga ik hellen. Hartstikke leuk. En ja, waar geven we zo nou en dan wat vaker TikToks, maar ik vond het wel echt heel leuk om te doen. Dus ja, let even hieronder weten dat je het extra leuk vond, die TikToks. En om meer zien willen. En wat je hem dan graag zien willen. Dansjes of acteerstukjes. Ik vond zelf het acteren wel heel leuk om te doen. Echt die stukjes. En dan kies natuurlijk ik alle kanten op. Maar let het maar even weten. En dan ga ik nog iets heel super vets. Want ik ren altijd met mijn camera om en ik ga net echt een tas waar het erin past. Maar jongens, ik ga een meisje letten op maat. En in de stijl die ik graag wil. En mama eens even zien. Het liep nog correct of ga ik het nog net uitpakken. Maar ik ga het stiekem juist er wel even uitpakken. Want ik wist zo nieuwsgierig. Maar zo zag het er dus uit. Helemaal in de kleur die ik helemaal mooi vind. Tadadada. Hoe vet. En speciaal voor mij had ze er een pompenbladje op zetten. En er zit nog een bandje bij. Ik kijk hem om als tasje om dan steeds maar. Dus ik ben hier heel wie maar. Nou ja, en ik moest dus uit kleuren kiezen en uit verschillende modeltjes. Nou, dit modeltje is perfect voor mijn vlogcamera. Maar ik kon dus net zo goed uit de kleuren kiezen. Dus ik zei, ik wil graag of blauw-roze of groen-oranje. Maar toen zei ze van, hé, we kunnen beide eraan gaan. Nou, en ik wil nog heel graag peers en roze erbij. En dat had ze echt niet in. Dus dat is wel echt, ja, ben ik heel wie is mij. En ik denk dat je me heel vaak mij erin zullen de komende tijd. Want ja, ik had de camera natuurlijk altijd bij me. Maar het is altijd heel lastig van waar bewaar ik dat ding. En ik moet hem extra pakken kennen. Ik denk van, oh, dit is leuk om te vloggen. Dan, ja, dan word ik hem extra pakken kennen, zeg maar. En dat kan nou. Ja, zoals ik zei, ik hou wel echt van felle tintjes. En nu ook dus echt nog de tintjes dan die ik al hier wil. Dus ik kan de samen. Dus maar krijg ik dan die daar gewoon misschien. Nou, blauw-roze. En de groen oranje. Cool hè? Nu wil ik je hem heel graag even chillen. Nou, zoals ik zei, de bandje binnen de squallen. Hier dus van de morgen naar de peuter. Van de middag komt jaren hier. Dus hebben we al je drukte. Maar ik denk, ik ga de morgen. Ik zoek dus naar jou, naar het werk. Om daar al je dingen te doen en up te loaden. Ik denk, even niks. Even, het is best wel een drukke vakantie. We hebben van alles dingen. En ik weet wel dat door jezelf. Vind ik wel heel leuk. Echt heel leuk om te vloggen alweer. Maar het weer wel een pittige week en ik vind het wel lekker dan nou even gewoon lekker alleenig thuis. Even wat dingetjes doen in de huis, even wat werkzaakjes. Dan ga ik alles weer een beetje op rit, alles van de bril en dan kunnen we vanmiddag weer maar erbij weer planga's los. Want ja, zo ben ik en zo bleef ik echt wel. Maar dit weer wel even lekker. Dus ik hier mezelf een lekker latte karamel hier. Die zit ik even nuttigje. En ondertussen upload ik mooi alle vlogs van Bounce Valley. Want dat weer wel echt super te gek. Ik kwam er pas achter. Moest ik best wel om knieën, maar ik ben eigenlijk altijd heel sportief vroeger en heel gymnastiekerig en dat soort dingen. Maar toen mijn nekoperatie had ik heel veel net met dienen of dwar ik dat net. En nou bij Bounce Valley wil ik dat super een beetje vergeten. En dat is een goed ding, want dat is een goed teken. Alleen op een gegeven moment had ik een salto dingen. En tijdens die salto dacht ik van, mijn nek. Maar
ik wat heel eerlijk ben op wat spierpijnen. Nee, wel wat spierpijnen egeren en in mijn koeten, dat hindert niks. Maar een beetje spierpijnen had ik nergens last van. Dus ik vond het eigenlijk best wel een hele overwinning van mezelf. Ja, het slaat misschien van hem helemaal nergens op. Maar voor mij vond ik het best wel, ik denk van, hé, ik ga echt gewoon even genoten. Neem wel lekker los en een beetje weer sportief dwaanden. Wat ik best wel spannend vond. Maar ja, dus dat vond ik heel leuk om dat zij even een keer te ervaren van, hey, cool. Ik ben een beetje hoe die angst heen en ik dwabbel weer wat dingetjes. En daarom maak ik er nog wel een beetje aan het denken, dat weet ik. Maar wel een lekker gevoel dat je wel een beetje wat dingen dwang kan. Dus dat is wel fijn. Ik zal even verder maar uploaden en mijn latten, want anders is die aan koud. Ik zal even zien. Maar we zijn even zien hoe lekker dat het eruit ziet. Ho, ho, ho. Check dit. Lekker, lekker. Dus die zet ik even nuttigje. Vlags even checken en uploaden. En daarnaast een Ildo alweer ophellen uit de peuter. Hey, ik zou zeggen, vind je het net te abonneren en te liken. En ik neem je hem uit bij mij. Hey Wiefke. Wat is dat? Oh, recientjes? Recientjes. Oh, heeft hij gekregen als cadeautje. Waar wie je? Ik weet het net. Wat staat erop? Waar wie je? Van waar is het feest? Noah. Van Noah? Oh, wat leuk. Maar dat even in een skaaltje misschien? Ja. Ja, dat handig. Dus je hebt hier een feest op een peuter? Ja. Leuk man. Oh. Ja, alsjeblieft. Dankjewel. Denkst dat het genoeg op haast, denkst? Oepsie. Oh, ja, een beetje op een bank. Oepsie. Tje met mijn zoon. Ho, kom hier eens. Kom hier eens met die handjes. Kom. Goh, en een orenbankje. Ik denk dat het genoeg haast. Ja. Gies dat zelf even dienen. Oepsie. Nou, ik denk dat het wel genoeg haast. Ik denk dat het wel genoeg haast. Maar mama, kan je me helpen? Een beetje via de poetsen deze? Zullen we die maar omheen gaan? Hier zeg ik, haast leeg. Hey. Oepsie, maar ze... Oh. We zullen aan lekker kussen. Wat hiest u die met de salve? Helemaal op een holle die? Oepsie. Oepsie. Die? Ja. Het is wel lekker zachte wankjes nou, hè. Lekker zacht. Lekker sliepen, schat. Maar een knietje gaan? Knietje. En het hoentje? Ja. En de zeestje? Zo lekker zachtje in het wankje. Wat doe je? Ik krijg een dikke tuut. Lekker sliepen, schat. Maar het is zeker hoor? Ja. Ja? Zo. Hey, onvermidje. Lekker koersen, pop. Zeehoentje. Hallo. Wat bedoelt die? Zullen we die maar op het achterin zetten? Shit, vlinderken er wel. Lekker sliepen, schat. Onvermidje. Die liet ze door, hè? Ja, ik denk dat alle heiden en mem iets wil als mij maken. Ze wie zo mooi rustig even televisie ontzien. Tochten we. Wie weer lekker in het eten. Maar toen werd het wel heel rustig en ik zag om. En ja, de hele holle onder de salve. Nou ja, het koelt minder. Uit de bank ga ik het gelukkig wij kregen. Een beetje vettig nog. Nou ja, maar even zien. Als jongen vader wel bij, doe nog maar een goed scrubje. Want onze die bankzak let natuurlijk. Wat een lidsdraadje. Ik zal ze jaren uit squallen helden. Zaak komt ze thuis. En dan even met je even wat leuks aan. Ik misschien een TikTok het jaren de zin had. En dan was even wat anders. We vinden vast wel weer wat uit. Hoi, hoi. Tja, dat er hier ringlight hellen. Ja. Ik heb misschien nou een TikToker. En ik ga nog iets heel leuks. Ik mocht me net om. Nee, ik pak het even. Je wist al dat ik het mij heb. Ja, een tas Ja. op eigen maat. Ik denk iets met rood oranje is. Check dat. Oh. Tja, ze had speciaal. Ja, die had speciaal voor mij erop dingen. Oh. En dan kies je dus zaalhaar. En dan kies je Ja? met zaalhaar. En dan kies ik dus er gewoon aan en ze gewoon een tweetje. Van pen of zo. Dat kan ik, of make-up. Maar ik vind het wel leuk van mijn vlagkamer. Dan kies ik gewoon als make-upje. Binnenkant lila. Mooi. Leuk hè? Ja. Ja, dus zo is dan ook denk ik deze kwam door de greenige.
Ik heb kwart langer. Leuk toch? Ja. Hartstikke zin in een latte karamel? Wat doen we? Ja. Ja, dat is mijn karamel latte. Eigenlijk was toen dit waar we nou eerst? Doen of ik? Dit had ik niet toen ik heel jong. En toen dacht ik van dit is het. Ja, toen lagen we jou het altijd uit. Omdat van die koffie. Alweer? Lekker. Nou, ik zal maar jaren een lattetje maken. Nom, nom, nom. Nom, nom, nom. Nou, Ildo is weer uit bedje. En Ildo wil graag maar klaar, hè? Saak en Ivan ben boven aan het gamen. Hoi jongens! Die moeten even gamen naar vooruit. En Jaren die is wat stikjes aan het tronnen. Ik hier even een aantal lietse sketches uitschreeuwen. En Jaren zie ik het nou even in en uit. Die we dwangen. Dus we gaan een TikTok op meidje opnemen. En dan gaan we dan eerst even natuurlijk verklaren wat we aan moeten. Misschien hier nog wat over. En dan gaan we even een TikTok meidje. Yeah. Het wordt, ik speel je mezelf. Het is moeilijk aan Jaren, ik speel je. Ildo! En Ildo wil steeds met mij wat overbrengen. Nou, ze begint al wat op te lichten. Het was stukjes in natuurlijk. Ildo is wel gauw grubben, jongens. Heb je hier wel lekker? Nou, Misschien rustig. ja, dat is toch worst. En er waren deze speeltjes. Nu een echt deze. Of doen we die? Daar Nou, weet ik niet van. Oh ja, dat zijn deze speeltjes. Ja. Wat schattig. Oh, hoi Ildo. We beginnen met het eerste en dan vreemd toe als bij de klaarmeis, hè? Ja. Oké. Hi. Kom op, je bent op scoort, leven, schat. Ik kan het altijd kwatten. Ja, je pakt mijn schat. Je kunt het altijd kwatten, maar dan Ja, op dan vuur stap op. Deze. Ja, maar is wel een haai, hè? Oké. Oké, ik zet er Dan van gaan de we helft even op. op de timer. Dat van mij zie je bij u toen al zo'n schat. Jongens, even stil, wie mag het opnemen? Nou, nee, maak mij kwaai. Tuurlijk, liever. Oh, en eigenlijk is het dan correct alleen nog opmaken, zonder wie je hebt gescoord. Snap je wat ik bedoel? Oh ja, we kunnen nog wel We doen het nog een blijven. keer. Kom nog maar een keer zitten. Chill, ik moet nog deze zak even. Mammy, maak mij kwaai. Tuurlijk, lever. Ik geef even verder, dan moet deze weer in En werk op. Even Ja. een babyface. Ik kom er hoor, jongens, ik kom er hoor. Dan kunnen we het zien wat het wel zet. Beetje. Let hem. De bie. Hou. Maar let hem. Doei. Meneer Klein. 5. Tuurlijk, lever. Nee, het fietsen. Die rollen. Oké, en nou ben ik dus echt helemaal gek. Omdat ik heel ziet wat Ja. was. Ja, oké. Wil je dat ik TikTok? TikTokken. TikTok, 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 TikTok. Oh! Dus doe je daar nou grappig? Ik ben echt dat het nou goed op normaal. Dus dus checken. Ja. Checken. Volgens mij maar een keer namelijk. Merk mij gaan. Nee, hè? Dacht ik al. Nou, Gaat het net op nog? nee. Nou, oké. Poging 600. Hey, 1 minuut en 1 seconde filmen. Masje. Dat is goed, hè? Net go. Oké. Ja, heel goed op de fiets. Oh. Ja, gaan we? Ik denk dat we gaan. Dan maar weer een knippen plakken, hè? Ja. Even alles Masje, Hilda. editen. Tuurlijk, lever. Die babyface is vet schattig. Die maar trekken we niet knip dat Hilda praat. Hilda. Dit is leuk. Jaren speelt Hilda, hè? Trampoline.
It's a wrap! Nou, wie had een post? Ben je hem nou nieuwsgierig? Check even op TikTok @chitsvlog. En laat even weten wat je ervan vinden van de nieuwe TikTok van Jara en Chits. En nu ben we onderwijs naar de theatertuin. Want Jelke had een fotoshoot. En we zijn natuurlijk gewoon leuk, toch? Ja. Dus wij gaan even zien hoe dat gaat. Het gaat vast goed. Maar zijn knappe vent. Geen haast naar ons. Maar we krijgen een beetje rein, jongens. Dat is net zo mooi voor de shoot, hè? Een beetje jammer. Helaas, jongens. Ik ken het net er ook in vanzelf met de Rijn. Ik ben wel prachtig mooi, hè? Die zwart is cool. Ja. Mooi met houthakkersjas. Het plaatje is goed. Hoor ik je beter? Het is een mooi werk. Nou, dat is wel even heel sneu. Het lukt net, zo. Het is te vies waar. En dat eigent natuurlijk net mooi. Dus wel jammer. Hoor ik helemaal weer. Ik zal even een bak koffie van hen zetten. Dan ben je het dan weer om mijn ochtend. Helaas. Nou, we zijn weer thuis. Helaas koer net terug in. Ze beziek je het van de week letterlijk. Maar is die er... Mijn pen nog alleen bakken, want ik denk dat het wel koud is met boeten. Ja, dat was boeten trainen, hè? Nee. Ja. Nee, zo! Wat doe dan? Let eens zien. Hoe? Let eens zien dan. Goed, voorzichtig. Klasse, meid. Heel goed. Zelf. Nou ja, dat is dus net lukt. Ze gaat letter van de week en danken ervan. Ik zal even wat eten klein meidje. En zaken omklaaien, want die had weer op manier trainen. Ja, roem je maar op. Wat ik dat op, roem je? Nou, mooi klein mij. Echt weer, nou mooi. Nou jongens, Jara en ik gaan een hele coole TikTok maken. Check hem even op TikTok op @chitsvlog. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toon omheen en via net de chill app te downloaden van die tablet als telefoon. Op naar je Chitsvlog!